Ik ben Truda van Grinsven, Eversplaats nummer 7 gewoond, nu naar Bendeweg 40. Ik ben van de 3 oktober 1930. En van wanneer tot wanneer heb je op de Eversplein gewoond? Van 32 tot 55. Als ik zeg Eversplein, om wat doet u dat allemaal denken? Aan heel mijn jeugd. Vertel eens. Doe maar, vertel maar. Wat komt er in u op als ik zeg Eversplein? De naam van oude buren, de kennissen dat je nog hebt. Als je het hoort, de meeste zijn er nu meer. Ik weet nog elk huis wie er gewoond heeft. Probeer eens op te sommen. Als we van onder vertrekken, als we van onder vertrekken aan het Eversplein, dus recht voor u heb je het hotel. Hè? Probeer dan aan de rechterkant eens te zeggen wie allemaal aan die rechterkant woonde en dan zo terugkomen en wie daar allemaal gewoond heeft. Het eerste huis, nummer 1, was Julia Kools, weduwe van 42, later Café Dat. Het tweede was onder de oorlog een Hollander, een Duitse vrouw en later François van den Einde. Het derde was een tante van mijn moeder, getrouwd met Willem Roze, later getrouwd met Mil van den Berg. Dan waren Hoven, dan waren wij het, dan was het juist voor de oorlog Riekske Moens en later Zoe Peters vertrokken naar Mol, dan juffrouw Lee, een verpleegster op de mijn, dan Kleefas, de buren, hè, tot ik daar vertrokken zijn. Maar dat was nummer 9, hè? Dat was nummer 9. Ja. Nummer 11 was voor de oorlog Fien van den Kamp, maar ik kan de naam niet zeggen. Kolenloog. Ja, doe maar. En later Mandes Muus met Roos Liket. Dan was het Frans Botte, Garten op de Mijn met Helena Wils. Tot 39 van de paar. En tenminste Jet, maar ik weet niet de naam. En met de Jet was het Fin Suzanne Vaas. Een dochter van man Paas, maar hij heette Renders, de man. En dan was het Trudo. Die van Trudo moet je toch gekend hebben. Maria Bonneu. Dan, net Bonneu, was het Purs of Furs. Dat moet ik verliegen. 7 jongens, want dan moet je er toch ook van gekend hebben. Charles en Elias en Pierre. En, 7 jongens en geen masker. Staan dikwijls verwachting geweest, als de masker was mis. Dan had je Dekanna, Warkuivers, die voetbalist. Dekanna, Bonk en Lijn Jansen. Jansen was de naam van een man. En dan was het gedaan, hè. Dat was hop. Dat was Stadionlaan. Hotel, dat weet je allemaal. Hè. En ik heb een pilletje geweest. Hè. Maar vertel maar, wat had jij dan nog van? Moet ik terugkomen of mag ik hier beginnen? Jij mag terugkomen, hè? Dan is het logisch. Gijper, Julia Gijper, met die het zoon van de Kanne getrouwd was. Wie dan nog, dat weet ik. Dat was later Nikonema, hè? Ja. En dan de volgende blok, dat kan ik zo goed niet zeggen, maar Hooidongs, kumpel Anna, die dochter is ook met een van Kuivers getrouwd, met Wart, die voetbalist. Want die werd met... Dat was Poolse Anna, dat weet ik niet. En daar al Krampels, maar ik weet niet of het juist zeg, die van de bij. Hoe gaat dat die weer? Dat weet ik ook niet. En dan Krampels, die moet je ook kennen toch. En dan hier, Mil van den Berg, die later daar. Mil van den Berg, de Lange van Kerkhoven. De naam. Jawel. Daar was Rens en die hadden 4 jongens. De Pai, de Hemmig, hè. Die woonde eigenlijk hier op een hoek. En Mil van den Berg. Schepkes, Stan Schepkes, wat ik zeg. Charlenuts, Rick van Nijlen, die had later daar de school. Concierge van die school, als dat van school gekomen is, hè. Rick van Nijlen, neffe Rick. Dat weet ik niet meer, dat hem weggewoond. Die dan even, hè. Maar even, maar, want daar weet ik niks meer van. En dan had ik hier Moestermenneke. Een broer
van hier Maria Moestermans. De zoon van die Moestermans van Leopoldsburg, dat ik zie die juist. Ja, die in potten en pannen deed. Ja. Die. En tegen die vrouwen Moestermanneken, hè, dat zijn ze, Marieke, die waren getrouwd met een van Diest. Hè, dus dat af. En dat zijn we Marieke Bougie tegen. Marieke Bougie? Ja. Ja? Ik zal het uitleggen. waar Moesterman zijn vrouw was Marieke Bougie. En dat zijn we Marieke Bougie tegen, omdat die onder de oorlog met een kastje tot op de hoek van de straat moest gaan. En dan liep een spoorke en dan kon ze dat voelen. Want die moest regelmatig drank gaan halen in de Stasiestraat. En dat was een spoorke dat liep van de koolmijn naar de Tris. De Tris of het kanaal? Naar het kanaal. Naar het kanaal. Ik zei dat juist. Maar dat is ook Tris geweest, dat naar het platgepoortje. Ja, dat is juist. Daar, later gingen die daar ook in. En dan ging die met kaarsje naar de Stasiestraat drank halen. En dan kwam die terug tot aan het Ruteke, en dat voelde ze met haar voet op het spoor tot aan de hoek van de straat, en dan moest ze het bougieke aan doen voor terug thuis te komen. Ja, ja, want daar mocht geen licht branden. Daar was geen verlichting, omdat alles moest er duister zijn onder de oorlog, want als een Duits binnenkwam, en dat waren spletige licht, zo breed, hè, boomtjes op de deur, en dan raus zijn ze dan, hè. Oh, dat zijn we toch bang geweest. Visvangstraat, hè? Ja. En voor wat diende dat juist? Die wagens in het put, hè. Dat waren een speciaal afmeting. De trein, dat was vaak zo breed, ik weet niet. Hè, die wielen, hè. Die spoor lagen zo wijd van hier af. Maar dat waren die wagens, berlengsten wij, hè. Berlengsten, die waren maar zo breed, van in het put, hè. En dat spoorje diende dat weer. Daar hebben ze mee naar de haven aan de kanaal gereden, maar later is dat Monet jubileumplein dat allemaal is. Toen reed dat spoor naar daar, want dat is ook een Tris geweest. Dat hebben ze later afgegraven en platgestoten, want dat is bebouwd, jubileumplein en wat is dat dan nou? Allemaal achter de Zandhoefstraat. Dat is allemaal Tris geweest. Dus waar nu de Gouden Jubileumplein is en die dingen, ja. Dat was Tiril. Tiril, ja. Oeh. En dan spreken we van welk jaar? Onder de oorlog. Kuts na de oorlog is dat wel gelijk gestoord. Ja, dus voor de oorlog hebben ze daar dingen gestart. En nee, ik denk juist onder de oorlog. Toen moest het voorkomen. Hè. Kost het dan meer kwijt. Later hebben ze... De Tris was ook aan die kant van het spoor. Vroeger, ja, hè. Ja. En toen hebben ze een overspoor, een brug geleid voor de belengs, voor de nieuwe Tris aan te leggen. En later is een oude Tris opgeruimd. Want wij gingen, die waren zo groot nog niet, op een oude Tris hebben wij onder oorlog nog kool geraakt. Ja. En dat was goed. Waren er nog zo van die interessante figuren dat je zegt van, die vielen op? Dikanna. Wie is Dikanna? De moeder van Ward Kuijvers, die een voetbalist. Ja, vertel. Waarom viel die op? Dat was ik. Doe maar. Nee. Ah, omdat dat niet wat bijbleef, hè. Ik weet niet wat jaar, dat was 38, 39. En, maar Dikanna had dat een heel nodig, het Anna ook gesmokkeld, hè. Dat was hier van Merdert, hè. En die dikke Anna? Of? Dat zijn we. Dat was Oeyehede Anna. Ja. En die had er broer bij, Ward Oeye. En dat was een jongman. Maar dikke Anna was een weef met Marcel Belleman. Heb je die niet gekend? Want Leonie Belleman, eigen. Wel, dat is de zoon van dikke Anna. En later is Anna getrouwd, ja, ze was weef, met Kuijvers, hè. Of Kuijvers, hè. En dan heeft Anna nog Waar gehad, Bertha, Fons en François, hè. Want François, Bertha is als jongmaske naar Oostende gaan dienen. En die is er blijven hangen. En die heeft François later, de jongste, laten overkomen. Die heeft nog bij Oostende gevoetbald, weet het niet? Dat weet ik niet, hè. Nee? Nee. En, want Fons is dood. En Waar is ook dood. Maar François, wie heeft me daarover even gezeten? Die is dan nog, oh ja, pensioen zijn en alles ook, hè.
Maar Bertha moet helemaal de mensen. Maar Bertha is iets jonger dan ik. Maar ik kan hem meer zeggen wie het niet dat. Van vroeger weet ik beter dan van mij. Wie heb ik dat verteld? Hé, hey, maar naast dikke Anna dus, hè, zijn er nog kleurrijke figuren? Dikke Anna, hè. Ja? Ik zei jongens, het was staking, hè. En Anna, ja, dikke Anna, dat waren mensen, hè. En die pikt een gewone stoel zo, hè. Pik die mee, hè. En de kerk, dat moet ik verliegen. Stond de kerk er al of nog niet? Moet naar de kerk zitten, hè. Dat moet ik verliegen. Maar die gendarmen kwamen van Bergen, dat was onze Dawson wachtpost, was staking, hè. Of die kwamen van het kamp, hè. En ze stonden daar, juist, ja. Wij gingen daar uit die sector en dan kwamen we... Naar de rode weg. Ja, naar de rode weg. Dat waren petken, hè, en dan kwamen we aan die brug uit, hè, en daar stonden ze ook de gendarmen op te wachten. Maar Bertha had altijd een stroep bij, want er waren zwaar brommers, daar ging Bertha dan zitten. En Bertha zat dan bij, en de gendarmen komen af, en Bertha was ook een krullig, hysterig, hè. En die Pierre, die gendarmen waren Pierre, hè, en ze hadden een stoel vast, hè, en ze sloot de gendarmen boek van de Pierre. Dat is iets wat je ontplaft. Ja. Uw schoonste herinneringen aan Deversplein, om het te worden op Deversplein? Oh, jeugd is schoon. Maar noem eens, wat deed je als jeugd op die Deversplein? Op plein mochten we niet komen. Als we op dat gras liepen, hè, dat was de chef Garde daar. En de chef Garde had toen een hond, hè, Biskop. Hè, die had dan nog een huisje gezet in een... En gasten omslaan. Weet je niet, zo'n huisje van een put gezet is? Dat is van een bischop. En die had dat gezet, die had één dochter, hè. En hij moest op pensioen gaan, die vrouw was al dood, hè. En hij moest op pensioen gaan, hè. En hij had niet genoeg geld voor een huis. En hij liet de put aan het huis zetten. En dan mik het aan de put. In plaats van zijn dochter. En als wij op dat gras kwamen, hè. Ja. Dan zette die een hond achter ons. En hier is het Eversplein. En dat is Kioskplein, hè. Ja. En hier woonden wij. En dan zie ik tegen het Gert Huibrecht en Lilian de Ferm en die, hè, van mijn jaar, kon bij ons ook spelen. Maar als we dan spelen waren, was ik Jacquarde daar, zette een hond achter. En dan zei zij, kon bij ons spelen. Dan gingen we daar spelen, dan mocht we alles kapot lopen. Kioskplein mocht er wel komen. Dat werd toen zo, hè. Hé, hey, maar was het met de jeugd? Hadden die bepaalde ontmoetingsplaatsen op die Eefeestplein? Of sprak de gelden af? Dat kwam in huis toen nog, hè. Dat kwam, en ik moet rechtop zeggen, ik heb vriendinnen gehad van Paula Koelt en Dinis Kuipers. Dat waren vriendinnen van de school te gaan. Maar onze Sjaak was ouder, hè. En thuis zat het kot altijd vol jongens, hè. Ik ben meer met jongens op kant geweest dan met... Hè, dat is zo. En dan mocht ik meegaan. Hè? Want ik weet nog goed, onze Jacques dan, Paul Dazul, dat was een kameraad van onze Jacques, François van den Berg, Louis Kuivers, dat ging allemaal gelijk. En dan mocht ik meegaan. Zijn hoe het geweest in een stagestraat bij Netteke Wijnand, dat we in een café waren en Baltus Kamp waren. Na de oorlog, ja, want onder de oorlog niet. En toen waren ook de jong Duits krijgsgevangenen, hè. En dat waren Belzen, hè. En als er dan nog een van die soldaten niet kwam halen te dansen, hè, dan mocht die wel niet halen, hè. Maar ja, ik zeg, ik heb altijd een schoenleven gehad, zo moet het zeggen. Maar ja. Zo'n klein venstertje, dat was onder een trap, waar zo'n kelder, niet diep, hè, juist onder een trap, zo, en dat is dat venstertje van een kelder, zwembad, dat was feitelijk geen kelder. Ja, omschrijft uw huis eens wat je woonde in Eversplein. Hoeveel kamers, hoeveel dingen? Zeg, dat was vertel klein. Maar, vertel maar. Dat waren niet breed, hè. Ja, je ziet het, heb je dan een foto? Dat is de deur en dat is het venster, hè. De foto van een venster hadden, hè, toch ergens. Heb je daar niks tussen liggen? Dat is de Jacques of wie daarvoor staan. Ja. Ah, wel, zie, dat is het, hè. Dat is de venster, maar dan is hier de deur, hè. Dat is hoog, hè. Ja. Hier is de deur, hè. En dan kom je binnen, en dat is zo, en daar word je direct een trap op, hè. En dat is de eerste plaats. Hier is een deur naar een hier naar keukenske. Dat moet je niet zien. Dat is keukenske, dat is de deur naar dat plaatsje, maar dat was klein, dat was 4 of 4. En dat was maar 2,5 op
4 misschien, of 3, ik weet het niet. En dan had ik hier, want dat was in 2, zo die muur is wel wat verder. En dat was stalken, hè. Achter die een trap, maar dat ging, dat was stalken, hè. Die, dat stuk, hè, hoe breed zou dat zijn? Een meter, 2. Pak dat dat 4 meter is. Dat was dat elk, en dan een meter. Zou dat, ik weet niet hoe breed die huizen zijn. Ik heb nog dan zo'n plannen van liggen. Ja, maar dat is niet belangrijk. Als... dat was de beurtplaats, maar dat was de gang zo gezeten, hè. En dat was dat achterste in 2 verteld. En dat was het keukenske, maar dat was klein, want hier was een schaar. En hier was een schaar. En hier is ook een pompakje met krantje. En hier hadden wij toffeltjes staan, en hier een stoel, en hier een stoel met zo'n klein een sigaren, appelsienkas op zijn kant, dat anders niks kost dan hier een stoel. Zo. En daar werd zo'n gordijntje voor gemaakt, dat weet ik. Maar dat was een oorlog, hè. En dat was het stalletje, en dan had ik hier, dat was de wc, hè. Die was ook buiten? Buiten, ja. En het stalletje was tegen het huis aan, en kon je van in het huis naar het stalletje of nee, niet? Nee, nee. Dat was hier een deur, hè. Ja, ja. Dat was het stalletje. Maar dat hadden ze thuis, dat wel overdekt tot hier zoiets, hè. Ja. Zo, platen en wat planken van een put, hier die muur gemaakt, hè. Ja, voor de oorlog. Daar, hè. En dat was van die golfplaten op, hè. Dat wij 3 uur naar het stalletje kosten gaan, hè. Ja. En op de bovenverdieping, hoeveel plaats hadden we? Dat zal ik eens rap zeggen. De bovenverdieping, dat was dan dat, hè. Dat, hè. En dat was die, boven die trap, komt hier nog put, hè. Een putje langer. Dat was boven die trap, was hier een deur. En dan ging hier de zolder op, hè, op zo'n trap. Hè. En hier was een smoerkamer. En hier vanachter, dat was een klein portaalje hier als je boven kwam. Hè. Die trap niet, deze trap kwam daar boven. Hè. En dan een klein portaalje. En dan was hier een deur. En dat was 1 kamer. Dat die de deur was. Hè. Dat was dat 1 kamer. Hè. Want hier sliep ik, hier stond een bed. Ik kan denken dat het niet groot was. En hier stond een bed. En daar had een pa tegen de, een lat gemaakt, hoog tegen het plafond. Want daar sliep onze Sjaak. En daar was een gordijn tussen getrokken. Dat was alles wat gaat. Want daar hong zo'n gordijn voor het putske. Privacy. Ja. Dan. Als we jong waren, klein, zijn we niet, maar dan later. Hè, als je, waar had een gordijn aan. Deze Sjaak die gordijn opzij, dat hem dat daar ging. Hè. Zeg, ja, geïsoleerd en zo waren die niet. Hoe was het dan het wonen in de winter? Dat was goed. Warm genoeg? Als we bepijt waren, hè. Als je en wat? Als we in Lommel waren, ja, bij mijn grootmoeder, hè. Ja. Dan gingen we slapen, hè. En dan moest je op een zolderkamer slapen, hè. En dat was, als dat een zolderkamer was, ik zeg nou maar niet, hè. Dat is hoe waar dan hier, hè. Dat was hier kot, hè. Want dat was de gang beneden buiten, hè. Dat ze naar achter konden rijden met Karen Piet en alles, hè. En hier was dan zo'n kop. Dan zetten ze in de winter wel een plank in zo'n een haat en dat plankje tegenslagen. Dat zetten ze dan in voor de kou wat te breken, hè. Maar dan kwam je hier boven van de keuken beneden, hè. Mm. En dan had je hier de kamerken, hè. En dat kamerken, hè, dat waren enkel pannetjes, gelijk het zijn, hè. En dat was hooi en stro zat op, hè. En dan gingen we hier binnen, hè. En dat was intact, want er was geen bovenverdiep, hè. Intact, dat waren tannen, hè. Zo'n venstertje gemaakt. En dan moesten we met een ijzerstang, ja, zo omhoog doen, omhoog spannen in de dak en dan beneden doen, hè. En we zijn gewist, hè, dat we dat, ja, een enkel pannetje, dat was wat dikker als deze, hè. Je kent die pannetjes, hè, van vroeger jaren. Dat ijspegels aan die pannen gingen. Dat vliep wel. Maar dat hadden we niet voor op de CT dan? Nee, dat hadden we. Dat was. Dat was eigenlijk een villa. Ja. Okay. Dus. Wacht, wie waren op de Evensplein uw vriendinnen? Of de meent? Want je zegt wel, ik speelde voornamelijk met jongens, maar. Paula Kools, Dini Kuipers. Ja, grijpen gingen we op. Alle man kwam bien vroeger, hè. En heb je on hun nog? En als ik mijn vriendin eigenlijk, hè, dat was Jan Meijkes, maar dat moest ik, ging naar school, ging ik bij Moeke Meijkes in de stage daar binnen, dat ging Jan mee voet. Jan is zo wat als ik, hè. Ja. Ik huurde
Just Baptiste is ook gestorven. In Courseltium ziekwinkel. Ja. Dat waren in een week aan de ferm, met Gert Huibrechts. Je speelde veel op Kiosplein. Ja. Ja. Omdat, dan mochten we opkomen, hè. En dan zaten Polen en dingen daar ook, hè. Maar dat waren toch die van de kasteeltjes? Ja, maar wij hebben daar nooit geen dingen mee gehad. Als we het vaker wild, dat hadden we dat opgewoond, maar die wilde niet, je bleef zat dan, die bleef dan super. En met hem, nee, dat is nooit geen probleem geweest. Allee, bij ons, de vader die daar, maar die woonde wel meer Stadionlaan en Tennisstraat en zo, dat zou te vringer zijn. Ja. Maar je ging spelen op Kioskplein ook. Ja. Stond de kiosk er toen al? Ja. En klopt het dat dan een kiosk, dat dan een kelder aan is? Ja, dat kon ze onderin. Hoe dat dan uitgesteld is, dat kan ik niet zeggen. Maar voor wat diende dat? Er stond die pepieters en alles als ze concert gaven boven. Ah. Dat was haat, hè. Ja. En moet die hun muziekstuk opzetten, hè. Ja. Dat stond er onderin, hè. En die fanfare die kwam door regelmatig spelen dan, of wat? Oh ja, zeg, maar toen werd anders met muziek als nij, hè. Vertel eens. Ze deed kermis, daar kwam alle muziek toch naar Bellingmijn. Dat was er. Dat begon vrijdagavond met muziek van de Put. Zaterdags muziek van Koersel. Zondags muziek van Pjerel. Dat was, ik zeg, dat was, toen was het nog. Als muziek van Pjerel op reis ging. We zeggen, wist dat we 4-5 bussen gingen, hè. Je moet weten waar de jaren na de oorlog, mensen waren nergens niet gewist, hè. En heb je nog andere herinneringen aan het Kioskplein? We hebben altijd een Kioskplein. Ik zei juist, die twee eerste blokken stonden er niet. Ja, ja. Die stond er niet, hè. Maar die ruwbouw was gemokt. Dat is de casino, hè. Mm-hmm. En die blok en deze blok, was die, of die blok alleen, dat weet ik niet, de ruwbouw gemokt. Maar er stond geen deur of geen venster in, waar ze voor de oorlog begost, hè. Want als je net al... Naar Okura rijdt. Die huizen stonden er ook niet, de Kioskplein. Dat waren ook verder terug, hè. En onder de oorlog, hè, hadden ze vanuit de put van die... Toen waren er nog gaat in de put, hè. Onze pa stond later aan die ijzeren pijlers, maar toen waren er nog gaat. Zo gaat meegebracht. En daar waren die kelders mee onderstut. Dat stond in die kelders gestut, hè. Van die woningen die nog niet af waren, of van alle woningen? Van die woningen die niet af waren. We hadden geen kelders, hè. En een gedeelte van Davisplein, dat ging naar Pierre Put. Dat was de kelder, hè. Pierre Put is totaal 6. Ja, ja, ja. En dat waren kelders. En een gedeelte gingen daar in de kelder zitten, als dat let ging, en het bombardement. Maar wij gingen hier naar het Kioskplein, en daar hadden onze pa en Louis Moens en dat ondersteund. En wij zaten daar. In een kelder, hè. Want ik weet nog, hè. Het alert ging. Dat pakje stond echt naar bed. Je moest dat oppakken en meegaan. Sjaak pakt dat ook op met je snoep. Het pakje? Wat eten en het kleren, wat kleertel, hè. Je wist niet hoe lang dat je zat, hè, onder een oorlog. En wij gingen naar dingen. En de Evensplein, hè. Dat stond voor die huizen, hè. Je ziet het al, zijn bloemen, hè. Maar toen waren die al, hè. De kastanjebloemen waren dat. Mij zijn dat wel heel of anders weg, dan dat weet ik ook. En dan pakt ze pakken en half nog alles slapen. En die roept dat tegen de bloem op. Dan hier is die kapot. Ja. Oh, mens. Had ik het al niet vertellen. En wij gingen, ik zeg juist Piet en Hollander, hè. Die zat daar in de kelder. Ludwieke Moen zat daar in de kelder. Dus op die laatste twee huizen van, hè? Dat is weet ik, ja? Ja. Die van Tumke, die kwamen hier uit en die zaten daar in de kelder. Smit zat ook daar in de kelder. Jure van Hummerien zat ook daar in de kelder. Odetteke zat daar in de kelder. Dat was een nicht van die vrouw. Heb ik nog maar men kon vrij kiezen, of niet? Die dat ingericht hadden. Die ja. Dat inzitten, hè? Tante Mie zat daar ja, ook ja. In de kelder. Wij zaten ook in de kelder. Maar de rest... Zat dat, in hotel 6. Ja. Die zaten in de kelder. Hmm. Want als de Engelsman binnenkwam... Toen stonden wij... De Engelsman kwam. Voor een put, hè. Met bloemen. Hè, voor de Engelsman ging komen, hè. En we stonden allemaal voor een put, hè.
met Belgische vlechtjes in het geheim gemokt en alles. En daar stonden wij, hè. En in iedere kar komt er van het kamp af een zitkar. Nee, in een zitkar een Duts en op de dingen een Duts, hè. Wij allemaal loeren. Poepoel Stevens, dat was ook een vriendin. Hoe heet? Marie-Riet Stevens, je hebt muziekles gegeven daarachter. Die heb je toch gekend, die Iebien. Die gingen wedden, die waren niet content met voor de puttenstun. En die gingen naar Bergen naar de brug, voor de Engelsman te verwelkomen. Daar heeft Poepoel er bien op gekregen, hè. En toen kwam die Duitse van het kamp af, hè. Wij allemaal terug, hè. Maar die van Bergen kost niet meer terugkomen. Die gingen daar de Engelsman allemaal welkom heten, hè. En toen is een Duitser gekomen en die hebben ze nog het gevochten, want toen heeft Poepoel daar in Berger bien afgekregen, hè. Toen zaten we daar in de kelder, hè. En onkel Willem, hè, ja, dat was... Kelder op Kiosplein, Gelle. Wij zaten daar in de kelder, hè. Ja. En onkel Willem, tante Mida nog, hè, die dat je hier ziet staan, daar, met dat kindje aan de Visbankstraat, daar. Die zat, en onkel Willem, wij zaten daar en dat... bombert en schieten en... Ja, toen is een Duits nog 3 dagen terug geweest, hè. Want Poepoel had dat ook meer dan een dag gelegen, hier als die kost me wij doen, hè, met haar dingen. En die had 2 broers, Alex en... Ik weet niet wie de naam. En onkel Willem wilde gaan pissen, hè. En die ze hadden dan ook zo in dat kelderkot, want je kunt dat van buiten kelder in, hè. Daarboven kwamen niet. Die kastilkes, dat kunnen wij nog zien. Dat is zo'n kelderkot, hè. Dat hebben we niet gezien. En dat is zo'n trapje nog draai. Maar dan, op het eind van dat, daar hadden zij een deur gemokt voor de K en voor dat te sluiten, hè. En die doet die deur open en dan staat een Duts met een handgranaat. En die ging hard pissen, wij zaten in de kelder. En je bleef achter, en je bleef achter, ten duur komt die terug, zo wit als een lijk. Zo wit, die een Duts stond daar gereed met een handgranaat voor in die kelder te gooien. En die hebben onkel Willem meegepakt, we stonden vragen, en die zei dat er niks zaten als vrouwen en kinderen. En toen is die terug mogen komen. Zeg maar, die hadden moeten zien, zeg. Die zag, dat papier is wit, dat die zag dit erbij. Als je toch buiten een mens kan helpen meemaken, hè. Dat daar stond, Hotel 6? Ja, dat is... Hoe heb je dat gekend? Altijd als hotel of niet? Als hotel. Niet als een economie? Jawel, maar dat was maar een stukje, hè. Ah, vertel maar. Dat was maar hier, want hier was dat, hè. Maar dat is niet lang geweest, Salle. Maar even. En toen is hier... Reva Ondergem komen zit met Rieke Put, hè. Ja, dat is die nieuwe economie. En toen is dat geworden, hè. Maar voor, allee, want die zaten dan met een klein stuk winkeltje en een heel leeg gebouw dan? Nee, daar zaten nog Italianen en zo van alles. Maar die Italianen zijn later gekomen, of niet? Ja, maar... Wat zat er in voor de Italianen, voordat ze logeurs hadden? Polen en... Ja. Er zaten al logeurs toen. Ja, dat zeker. Gelijk in een stage. Straal bij Schweertekst en bij Marieke Lambrecht, bij Kasperzak. Ja, ja, maar... Die hotels heb ik gekend. En wat zat erin? Dat bij ons was datzelfde. Maar al voor de oorlog? Ja. En dat is toch niet zo'n groot gebouw. En gisteren vertelden we mij dat 75 Italianen toegekomen zijn en die mochten er allemaal in. Nee. Een deel ervan. Die 75, want u zijn er ook. Want dat weet ik het toch ook. Bij Swiatek, Simon Poel... Fons Poel kent het toch ook, hè? Hier, hè? Mm. En Simon, dat was ook een vriendin van mij. Want ik zeg bij Jos, die werkte bij Swiatek. Die ging daar werken, ja. Die hadden veel logeurs, dat was veel werk, hè. En die verkeerde, als die Italianen toegekomen zijn, verkeerde die met een Italiaan. En die waren met 3 broers hier, die Italianen. En, mijn later Kasper zag de Unnek had. Dat was de Lambrechts, dat was een café, hè. En... Dat was altijd een jas, want Veekmans, die kwam daar altijd spelen. En dan Janneke Hortus, heb je die nog gekend? Die kwam daar ook spelen. Mondelaars, later in een tennisstraat Villewinkel had. Die moet je toch gekend, die speelde daar ook mee. Die kwam daar jas spelen, hè. En ja, wij gingen daar dansen, hè. En dat was ruzie. Maar wij zijn daar gelopen, want we zijn daar gelopen zonder jas of wiet. Want Jeffke Rijkers, ik weet niet of je die gekend hebt, niet meer, hè. Met die van
Heijmans van Korspel, hè? Niet min, hè? Dat was, van tien heeft geschoten. Ze hebben dat uitgemaakt dat dat niet waar was, maar ik weet goed dat tien geschoten heeft. En waar Susie, Italianen tegen, ja, wat juist was. Maar dan gaat er een van die Italianen naar Zweed bij kennen. Dan komen die terug met een heel bende, want die jong moet Simon Poel mee verkeerden. Ze waren een heel serieuze jong. En die broers ook. Maar die komen mee met een hoop, je kent dat, hè? En toen heeft chef Rijkers al die een buurt geschoten. Heb je dat nu die huren vertellen? We Lambrechts in een café. En die twee broers hebben dat lijk meegepakt. En die zijn terug naar Italië gegaan. Die zijn nooit meer terug. En Simon heeft er werk op gezeten. En is naar Brussel gaan dienen. En die is later met een Waal getrouwd. Een zuster van Fonsi. Want die klapt dan niet over. Hè. En ik weet goed, hè, want toen is dat een onderzoek geweest. En een darm geweest en alles. Wij hebben later onze jas moeten gaan terughalen. Want we waren geloop. En dat was in 1948. Dat was, ja, als die eerste Italianen toegekomen zijn. Wanneer zijn die gekomen? 50 kan ook zijn. 46, 47, nee, 47, 48, 49. Ja, dat 50. Was in lessen, op lessen van 40. Je stond te vertellen, zei, dus van die brakken, welke brakken waren dat? Was het de gelegenheid van een kermis of stonden die er altijd? Nee, dat waren woonwagens, zal ik zeggen. Ah, wat nu de rode weg ja, maar tegen de route helemaal. Ja. En daar liepen petteken langs. En daar, zo gingen wij naar school. En dan gingen we de grote baan over. En dan gingen we onder de brug door. En dan gingen we daar, koste je net de route weer af. En dan kwam je aan het stappen. Ja. En dan gingen we zo naar school. Hè. Maar welke brakjes stonden daar? Wie, wat, dat waren woonwagens. Vins Pekken die ging rond. Heb je nooit van Vins Pekken? Vins Pekken, jawel. Ah, wel, en ballons had hij met de kermis. Die ging de kermis af. Die stond daar ook niet constant, want als die naar een lommel kermis gingen, dan waren die brakken weg, hè. Ja. En dan zeggen ze, mobile homes. Ja. En naast Minspek, wie stond er nog? Kanier Scheidt zijn zoon, hè, is secretaris geweest van diezelfde voetbalploeg. Ja. Want kan je kan scheiden, die zegt dat altijd. Ah, ik kan niet eten. Ik kan ook niet scheiden zijn. Van, en dan, die had me bijna, maar ik kan hun naam niet. En weet hoe die feitelijk woonde? Melkkutteke, dat weet ik toch ook, hè? Maar dat gaat een rij huizen, neffen de route op achter het Melkkutteke, hè? Ja, de Spoorwegstraat. Ik weet niet, hoe heet die straat? Spoorwegstraat, denk ik. Dat zat op een hoek. De Lieves of zoiets. Liefs. Ja. Valouk. Ja. Ik zeg zo maar, ja. Want ik weet niet zo. Ja. Die van Liefs zouden daar, die van Valouk zouden daar. Hofman? Kan je het, kan je scheid. Hij had eigenlijk daar zijn huis, maar die waren van hier naar toen die een tijd. Ja. Wie zat er nog? Want wij moesten, dat hotel 5, hè, dat is al schitterlijk al geweest. Daar hebben we Russische krijgsgevangenen gezeten. En toen Mieke ze achter een Trista, het Baltuskamp, hè, Hatere Brakken. En toen kregen wij als gidsen dat je stilke dat veurt, Vossenhof, daar zaten schouten, hè. Op het melkhuisje, achter het melkhuisje? Nee, ja. Langs de spoorwegstraat, dat je stilke, maar nee, dat... Ja, wat vroeger de maar dingen dat... van het station in woonden. Dus als je van het station afkwam en je draait de Vurtusweg in, die is nog uw rechterkant. Ja, die is aan de rechterkant. Ja, dat was vroeger van de... Een stilke, hè. Ja. En dat was half allemaal, maar net zo'n huis hebben we gezien. En daar zaten de schouten. En die hotel 5, daar hadden ze krijgsgevangenen. Een dikke Hollander zat er in voor de oorlog. En toen heeft een Duitser aangeslagen, zat de krijgsgevangenen, hè. Ja. Want die weg, de spoorwegstraat, hier de Leijzerstraat, achterkant van de Leijzerstraat, en een stukje van de spoorwegstraat, en een Sylvesterlaan. Dat was afgespannen in het begin van de oorlog, had een Duits daar juwe te zitten. En waar, hoe was dat afgespannen? Ik kan niet juist niet meer zeggen, maar, want we mochten daar niet door. De Leijzerstraat, hè. Ja. Een stukje, pak de lessen blok van de of twee lessen blokken van de en dan spoor de Leijzerstraat, hè. Die draait zo, hè. Maar dan zo gaat dat ook, hè. Stasikaai. Hier werd dat ergens afgespannen, en dat was de spoorwegstraat, en daar hadden ze Vesterland. Daar was zo'n stuk afgespannen, maar ik kan niet zeggen hoeveel blokken. Daar zaten de Joden, hadden dat Joden gestoken. Niet lang, maar dat weet ik nou dat dat afgespannen was.
En toen daar in die hotel 5 zaten Russische krijgsgevangen. Maar toen is dan brak gezet achter een tris, hè, Balderskamp klekkenlaten zijn. Hè. En toen kregen wij dat lokaal, hotel 5, vergidselijk al. Want daar zaten op die hoop daar in dat pinkkasteeltje zaten schouten, hè, Vossenhof. Hè. En trom tegen de muur, daar hebben we gewerkt. Ja, die hadden daar met 10 in de kamer, misschien, ik weet niet. Maar het is vullig, hè. Die hebben uitgeschoerd, de plafonds, de muren, alles afgeschoerd. En dat was omheining gemaakt, ik weet nog te goed, hè, van 100 als dat stuk muur. En dat was pinnekesdraad, en die pinnekesdraad ging zo naar binnen. Voor die krijg. Maar dat hebben we laten staan als gidsen. Zaten we gerust, hè. Want later heb... Wie heeft dat later gekocht? Lux Goors, kende jij? Nee. Ik denk als dat, ik die zie, misschien wel. Ik denk dat wel. Vernaas... Wars Goors kende. En Vernaas Goors kende ook. De zoon van Vernaas Goors. Luc. Luc. Paul Dinneke leeft nog, hè. Ja. Lux Goors, dat is een oudste zoon van Paul Dinneke. Met wie was hij getrouwd? Met Martin... Houtmeers. Nee, nee. Dat is dat de broer. Met die dochter van Fons Houtmeers, hè? Dat is de broer. Nee, nee, Luc was getrouwd ook in Martin. Want we leggen er altijd mee. Maar toch niet die van Puurs? Die van Puurs van Oost-Vlaanderen? Nee, nee. Nee, Puurs was niet. Ik kan hem niet. Als je dan nog Slinda vraagt, die weet het nog. Want er waren drie. Luc verkeerde met Martin. Die een andere zoon, met Martin Houtmeers, en die hadden een dochter Martin, hè. Dat waren drie Martin. Want wij moesten ook altijd zeggen Martin van die, hè. Mm-hmm. En die Martin, haar ouders hebben die hotel nog gehad. Als wij dat uit waren als gidsen, hè. Ja. Dus Schoofs heeft dat nog gehad. Hm? Schoofs, die maar, allez, of wie heeft die gehad? Schoofs? Nee. Luc. Die ouders van die Martin. Oh, ja. Die ouders van die Martin, maar hoe dat die Martin... En dat is terug een logement. Hier kan dat zijn? Ik weet het niet meer. Maar dat is terug een logement zelfs geworden dan? Die hebben de hotel teruggehaald. En wat dan later, wat dan mij is, dat weet ik niet. Ja, dat zijn de dingen, hè. Dat hebben ze herbouwd en dat zijn nu, ja, in persoonswoningen, hè. Ah! Dat zijn appartementen, hè. Oh god, dat wist ik niet. Ja, je komt dat ook niet meer. Maar de dikke Hollander, hè. Die wat dat... Die het later, hè. Ja. Maar dat is... Heb die en dat... Je weet hoe Rix Gemoens gezeten hebt, tegenover het voetbalplein. Ja. Hè? Ja. En dat was Rix Gemoens. Dan was tegen de Ferm, dat was Louis Gemoens, de sigarenwinkel. Hè? Maar ik klap, is lang geleden. Hè? Want dan waren dat tussenin, waar die café zoiets, dat waren allemaal niet. Hè? Hmm. Maar Louis Gemoens zat toen nog bij Jos in een visvangstraat. Dat is de Evensplein. Daar ging hier de visvangstraat. Hè. En toen zat Louis Gemoens hier nog, in de visvangstraat. Dat is de muur van... Hier zat één blok in de visvangstraat. Ja, ja. En dat is die muur, want dat komt tot hier... Dat is een poort. Een poorteke. Mm-hmm. Hè, want dan kwam hij van de putten. En daar heeft Louis Gemoens nog... De dik Pieten Hollander, Louis Gemoens, Tumke en Smits. De witte boomman. Van Ham. Van Ham. Waar van Ham later, maar... Tervoor zat Meijkes er. Hmm. Maar die Meijkes had ik, waar van Ham, de Weeswinnen, had ik ook Kuipers, de Sunderen van Pellingen, maar het Hasselerke, dat kun je weten, maar Kuipers, dat weet ik niet meer. En dat was het vuil Struttekes in wij, hè. Dan had ik een winnenblok, en hier woonde het Hasselerke, maar die is hier ingetrokken, als Kuiper is na de oorlog in Bergen op de Snermerie gewoonde. Koersens die weet dat, hè. Toen is het Hasselerke daar ingetrokken. En toen is Snutteke, Wouters heette ze, en hij heette Lilian, die, ze is ook bij erfwachten dat, hoe heet Snutteke dochter? Dian of Lilian, haar vent heet Timli. Weet ik wie ik bedoel? Zijn dat kamp getrokken later. Nee. En dan had je de Witte van Geil. Daar had je Notermans en daar had je Lange Fons en daar had je de Visvangstraat. Hè. Hè. Dat loopt hier op deur. Hè. Maar hier stond dat huis van Dikke van Dieselwe, die het later in Ulfort gebouwd. Hè. Maar dat stond anders niks. Hè. Dat was een poel, hè? Hier waren drie vijvers. Ja. Hier, want ik heb die straat toch.
Die komen dan, hoe was dat dan op de Eerfeestplein? Jullie zijn gerust. Die gingen. We hebben ons nooit echt gehuurd wat ik zeg. Die ene zijn we witte sjaal tegen. En die later zie die mens gewoon dag en zei ook, goeiedag, was getrouwd met haar. Maar goed dat die een heet, daar hebben we ons niet mee gemoeid, hè. Er zijn ook geen leven uitgekomen of gehuwde koppels of zo. Witte Sophie Bonk, die bewakers van Baltus Kamp, die belde soldaten. Dat is Sophie Bonk ene met Benny. Sophie Bonk is dan met ene van getrouwd. Janine Boman. Olga Boman in Korsbroek kende toch met die van Gust Convent. Die zuster, maar die schillen verschillende jaren, hè. Hmm. En Janine, die is ook met zijn bewaker getrouwd. Nog zal, hè. Janine en Sophie Bonk. Maar met Italianen of zo zijn. Allee, daar is niet onmiddellijk contact mee geweest en dat mensen daarmee opgenomen. En later zijn die vrouwen af, en zijn die uitgezwermd. Hè, ja. Dat weet ik zo niet meer. Want ik zeg, we zijn 55 hier gekomen. Ja, dat zit ik in mijn klein jongen mee. Dat ging ik nog wel naar zo'n thema. Gingen Italianen met Italianen trouwen in die tijd? Of was dat ook dat aan de Belgen? Er waren vrouwen bij en die lieten een vrouw afkomen. Hè. Ja, maar er waren singles bij ook, of niet? Ja, ik zeg, er waren er ook singles bij, maar daar heb ik nooit contact mee gehad. We zijn dan ook nog hier komen wonen. En je weet wie dat is, als we dan in het begin hier woonden, naar huis komen. Ik ben ook afgekomen. Hè. En ik kwam, toen was de Rode Weg al gekomen, en dan kwam ik hier recht de route op, de route over, en dan reed ik daar, dat kostte tussen deuren, me zei, dat is een weg, hè. Ja. En dan reed ik zo tussen deuren, hè. En binnen week nog, zijn geweest, nog meer in het plek geweest. En ik was ook laat, ik was taagjes deur niet thuis geweest, en dat was, als in het jaar, hè, ik moest alle dag naar huis komen. En ik reed, hè, en dat plein is zo nogal scherp hier, hè. En ik piek met een draai, maar kort op een gretheid, dat weet ik. En ik val me daar toch in. En onze pa stond in het poortje en die riep op ons moed, denk ik. En die komen toegelopen, houden ons het gaar, met dat stulke van de pillen. Daar lag ik niet op, niet te liggen. Daar lag ik nog niet met liggen. Nog niet gezegd van, maar dat is ook belangrijk daar, in verband met de EV-splein. Van de andere mensen gekomen, want ik zijn ook nog aan het denken. Hier is later Kopek ingekomen. Ken die herge? Nee. Die moeder en dochter hebben nog op een put in een melkbar gestaan. Helena Kopek. Ah ja. Die zijn, maar dat was nou de noordelijke tijd, hè. En die Helena Kopek is met René Beets getrouwd. Ik denk dat je die van Beets toch moet kennen, het zelf. Werden er viertjes of zoiets georganiseerd op het feestplein als jij daar woonde? Of waren dat speciale gebeurtenissen of jaarlijkse dingen die ze herhaalden? Nee, of niks, maar ze kwamen zo altijd bij. Zo'n feest of iets, ja, later. Als de dingen daar had dan tent gestaan, de put zoveel jaar bestond. Dat was dat in die boek, hè. Er stond dan tent, hè. Dat feest was, hè. 50 jaar mei, ja, eigenlijk, hè. Ja, ja. Hè, maar dan stond die tent op de Eerfeestplein. Dat stond een tent. En voor wat diende die? Voor de feesten, hè. Dat 50 jaar put was, hè. Ik zeg, maar toen zaten we hier, toen moest ik eigenlijk al naar dagen, hè. En ons moeder had dan nog gezeten tot 59, 60. En toen moesten ze die huis net, is die naar Stadion baan getrokken, hè. Mm-hmm. Allee, dat had zo'n appartement, maar ze was altijd hier zelf. Ja, nee, dan sluiten we hier de dingen af. Een nonneke, maar je weet de naam niet meer ervan. Nee, ik ja, kan maar, het niet. Dat en, kan ik hier opleiden. En wie staat hierop? Mireille Moens, Marlouise Koels, met die van Arie getrouwd is, Paula Koels en ik. Wacht, hè. Noemt ze nog eens op? Mireille Moens. Marlouise Koels, met Arie. Mireille Moens is nog bij die van Hermkes, Martijn van de Bakker. Wacht, maar Marie-Louise Moens of Kools? Kools. Die is met Vicarie getrouwd, of wat? Ja. Vicarie. En Paula? Kools. En die is met een van Mol getrouwd, maar hij is al lang dood. Ja? En ik, hè. En Gertrude van Grins. Wij zeggen altijd Truda, hè. Ja. Maar dat is mijn echte naam niet zo, omdat je het vindt, hè. Het is Rosa, hè. Want als je met Truda gaat, dat... Gertrude, is dat uw echte naam niet? Joma, Rosa, ja. Wendelina, Gertruda, Maria, Louisa. Wat denk je? Zeg, hey, Rosa, dan moet ik overal nog dingen gaan zetten. Rosa gaan zetten. Want je hebt toch zelf gezegd... Ja, een jaar of 18.
Maar toen waren er op de twee verschillende gestorven. Ja. Ene van Verboort, Jean Verboort daar in de straat. Die is een broer, José van Goetem, Julien Timmermans. Ja. Een zoon van Jean Achte, een achte. Het schijnt, dat zeiden ze toen, dat die onder de oorlog iets tekort gehad hadden. En dat die daarmee niet overheen gekomen waren. Maar welk jaar was dit dan weer in ongeveer? 43, 44. Nee, 43, 44. Dus dat was onder de oorlog? Op het plek van de oorlog. Wanneer is Baltus Kamp ingericht? Nou, dingen voor de krijgsgevangenen, hè? Ja, maar als wat die gekomen zijn. Hebben ze daar die eerste brak gezet? Ja, dat gaat 41, 42 er ergens zijn. Ah, wel, dan nou zijn wij daar in gekomen, hè? Want wij hebben dat Hotel 5 gehad, hè? En dit is dezelfde periode of wat? Ja, dat is ook richting. Dat was een ronde. Dat is een heel gidsen groep. Ja. Dat waren het toen niet meer. Schouten waren het wel, hè? Ja. En dat is. Dat waren dan afdeling. Dat zijn er. Een ronde, en dat zijn de leidsters, zo gezien. Ja. Dat is kaplan Zwinnen nog, heb je nog eens van de huurklappen? Nee, kaplan Zwinnen. Ja, maar die ken ik allemaal, die dat soort al. Ja, maar ik had die alleen op Facebook van de CT zetten en vragen van wie kent die nog volk van. Ah, en dan gaan we zien wat de reactie dat dit is. Hè. Kaplan Zwinnen, hè? Ja. En dat was de gidsen, hè? Gidsen, ja. Vroeger stonden we, dat waren drie vijvers. Ja, dan gingen we in de winter reizen. En kwak was ze dat ons hadden. Dat weet ik ook nog. En ja, die jongens van mij, Rietekes, echt Riet, hè? Ja. Die kwak. Die kwak voor ze op opladen. Toen waren dokteuren niet zelf. Ja, ik zeg, dat is Devensplein. Ja. Ja, ja, maar nu weet ik ook hoe die foto getrokken is. Dat werd dan van een paar. Moet je die bewoners ook weten? Nee. We gaan. Hier, Jeff en René Piets, die moet je toch gekend hebben. Jeff was getrouwd met José Koels en die woonde tegenover Frans Gekrijn. Ze hadden geen kinderen. Maar we gaan zometeen nog eens heel dat schema overlopen. He, want nu zitten we van die en het ander. Van die en het ander gaan. Dus ik ga zometeen terugkomen. En dan vraag ik van Devensplein. He, en dan noemden ze nog maar eens op wie dat daar woonde. Op de rechtskant die en die, linkskant die en die. En als je weet. En dat was het hotel, dat weet je, dat is Devensplein. Dat is het hotel, ja. Dat zat Pierre Put met Irma Moens. Ja. En die hebben daar de Nicoloma gehad, hè? Die hebben daar hotel gehad. Maar ik tot kon hem wel onder de oorlog was dat stukje hier, die kon hem maar, hè. Ja. En toen, eerder was haar broer, dat was een zwette burgemeester in Koersel, hè. En toen zijn die dan moeten optrekken, hè. Maar natuurlijk een punt, de dochter, hè, die had nog tennispaviljoen gehad daar, tegenover Felix Moens. Ja, in de jaren 70. Ja, dat weet ik niet van jou. Ik heb die gisteren geïnterviewd. Natuurlijk, hè. Leeft hij ook nog? Oh god, dat kon ik niet te weten. Want die zus is Fransin, hè? Ja. Die had twee dochters, maar toen na de oorlog zijn die daar. Ja, dat waren de zuster van die ze werd gekend dat toen, hè. En toen hebben we daar de eerste Italianen in gezeten, logement. In. Ah, maar ja, maar dat heet dingen toch, wat Mathilde vertelt over die. Zat ze toen daar nog in? Ja, 75 Italianen die eraan gekomen zijn. Ja, de eerste bussen Italianen waren, hè. Want dat was een bij, hè. Kende je nog thans ook. En dat waren allemaal mans alleen, hè. En die kwamen daar aan. En er was een jonkman bij, hè. En we zagen die alle dag, ja, bij woonden hier. Die gingen zo naar het hotel en naar het put, hè. En er was een jonkman, dat was, ja, zo gelukkig. Ik was toen, ja, ook jonk. En die had een witte sjaal aan. Want dat zijn we altijd. Allee, zo'n vent alleen, zo'n jong alleen. De krijt witte sjaal had die altijd aan. Van uit de put, en dat is toch vuil en al, hè. En die noemden wij witte sjaal. En weten we wie dat witte sjaal getrouwd is later? Nelly Dijonet, die een economa hadden in een stoutje straat later. Want ik, nou weet ik niet, maar gisteren of wanneer hebben ze mee tot deur gereden,
toen zag ik Nelly Duchenef het gebouwd op de Beverloze Stierweg, hè. Nelly Duchenef, en die was zweertek, neppen niet. Ken je dat huis? Toch niet waar wel wat dingen woont, waar Theo Schepers woont ook. Tegenover het kerkhof. Nee, bij de deur. Nog verder de deur. Je weet, dan zijn er de sporen over. Over, ja. Je weet, moet nu eens een haatmagazijn gehad hebben. Weet je dat? Je weet ja, nog, ja. Wanneer die coiffeurs en zo zat. Ja, maar dat is dan die kant. Café op het Hoekske. Café op het Hoekske, hè. Ja. Dat stond er, maar daar stond ik, hè. Ja. En dat had nu eens, zei haatmagazijn, hè. En dan had ik die, en die van Lieberlooi. En Volders en zo woonden dan. Volders had dat ook gebouwd, want hij heeft die teunis gekocht, hè. Dat van Julke Volder. Dat weet ik niet. Maar dan heb je straatken in en dan werd er deur. En dan heb je dan links, ik denk juist aan achter die of voor die of achter die P-Cotex, ja. Een dubbele blok, hetzelfde. En dan heb je Nelly Duchenef gezet en die zoon was Zwiertek. Zwiertek, die hotel in een Stoutjesstraat, dat moet je toch ook nog weten, dat hè. Dat zeg ik niet, ja. En Nelly Duchenef, hebben dat tegen ingebouwd. Gebouwd. En dan hong hij in een van die twee te koop op. Dat zag ik gisteren, of eergisteren, wanneer zijn ik dat geweest. Ik denk de woensdag, want woensdag is als een schadie. En dan gaan we zo nog wel eens rond. Maar die Nelly Duchenef, was die een zus of een dochter van de Duchenef? Ze waren drie maatjes en één jongen. Die jongen was zo oud als ik, maar Nelly was iets jonger, een jaar of twee jaar. En hoe noemde die jongens? Willy Duchenef? Willy Duchenef. Dus dan moet dat deze zuster geweest zijn? Ja. Want Willy Duchenef ken ik die in het Spoorwegstraat Hotelstraat gewoond. Weet wat ik zat toen, als wij jong waren, hè? Ja. Tegenover de kandem, je komt de Stoutjesstraat in, en dan heb ik daar een straat gelegen, is dat Hotelstraat? Dat is Hotelstraat. Daar hebben die gewoond, ja. Als die jong waren, hè? Ja. Later. Want ik denk dat die zusters alle drie mee met een Italiaan getrouwd zijn. Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. En met Willy getrouwd is, dat weet ik niet. Maar Willy is zo oud als ik. Maar die Nelle Duchenef, die heeft geen café gehad of zoiets? Nee, nee, een economa, hè. Economa. Ja, die heeft dat overgepakt als Pompouw de put dat gestopt had toegezeten. Pompouw was dat directeur, hè. Want op het Evensplatz hier, hè. Ja. Je hebt ook een economa gestaan. Ja. Dat is ook een economa geweest, hè. Ja. En dat was een afdeling van de Stoutjesstraat. Dat ben ik naar daar moest gaan. Hè? Want daar zat Fieke Putten mee. René van Wondergem, hè. Hoe noemde die? René van Wondergem. Gaston van Wondergem, die van Bekkers getrouwd is. Dus dat weet ik het toch, hè. Ja. Dat was dan René, de broer van, hè. Ja. Nee, Fieke Put, een van Koersel. Leia Put, Fieke Put. Leia Put heeft op een buitencafé gehad met die van Baptiste getrouwd. Die, ik ken Witte veel volk. Ja, dat was niet kon. Maar help het maar, want ze bieden me dat allemaal terug doen, hè. Hier was een blok van vier. Rick Nuts. Dat is het begin van de Evensplein. Ja. Aan de linkerkant als je het hotel kijkt. Ja. Rick Nuts. Nuts. Ken je niet, denk ik. Ken je Frans Nuts achteraan in zijstraten? Met Lieke Luiten? Nee. Ja. Nuts. Dat waren de vreemd. Het zat onder een oorlog moestermenneken in. Dat zegt me wel iets. Die had zo van die kleine geschenkjes en zo. Hè. En op een mat stond die. Of die verkocht. Aad moestermenneken zat in kamp. Ja. Het werd tijd dat ze mij opruimen. Mijn grootvader, hè, die, ik zei van Lommel, en wij waren meer in Lommel als we kind, als moe was dat ze, en dan moest je bij hun gaan helpen. Wij waren daar. Want 1 september zijn we nooit naar school gegaan, want de laatste zondag van augustus was Lommel kermis. En Lommel kermis gedaan, begon ze patatten te doen. Moesten we patatten rappen. Hè? He, dat is er. En Peter, die ging dan ook aan ijzer en vodden ophalen. En een van Molfineke Vod kwam dat halen. Dat moestermenneke, die had potten
het aardmoestermenneke. En toen kwamen ze nog rond in Karen Piet, hè. Die kwam dan in Lommeland van het kamp en die woonde in het kamp. Als je van Lommel komt, trek je eerst de bal links. Hoe heet die grote bal? Terug naar de gemeente? Het gemeente ja, in het gemeentehuis. Dat zal de motorstering zijn. Dat woonde het ja. En die kwam met Karen Piet en die had zijn kaart vol potten en pannen en prutsjes en aardmoestermenneke. En die kwam daar, want als ze dan aardijzer op iets gaan, dan kregen ze putteken of hè. En het moestermenneke was 4 keer getrouwd. En de oudste van het moestermenneke, die woonde in de Visvangstraat, hier, Maria Moestermans, Minne Kuipers getrouwd. Louis Kuipers, nee, die heb ik ook niet gekend. Denise, chef, dat op een hoogte café, Schepers, die heb ik toch gekend. De familie Schepers, als we het hebben over Jos Schepers en Theo Schepers en die soort dingen, die Schepers ken ik. Nee, nee. Denise Schepers, dat met Amelie getrouwd is, dat aan school ergens. Ook niet. Nee. Dat was Jacques Schepers, een broer van. En die waren getrouwd met de dochter van Maria Moesterman. Want Denise Kuipers, die zo waard als ik. Maar ja, chef heb je dan ook niet gekend. En die hebben toch nog ooit nog café gehad. Maar die zijn lang van hier af. Je weet, kort was stevig, hè. Ja. De eerste café links daar, bij de Kelderzeen. De mooie molen toch niet? Ja, ja, ja. Daar heeft chef Schepers nog café gehad. Ja, dat kan, maar dat zegt me dat ook niks. Ik zeg niet van bijhebbel. Ik zeg van de ST. Ja, ik ook. Een nonneke, maar je weet de naam niet meer ervan. Nee, ja, maar kan ik niet. Dat kan ik je afspreken. En wie staat hierop? Mireille Moens, Marie-Louise Koels, met die van Arie getrouwd is, Paula Koels en ik. Wacht, hè. Noemt ze nog eens op? Mireille Moens. Mireille Moens. Marie-Louise Koels met Arie. Mireille Moens is nog bij die van Hermkes, Martijn van de Bakker. Wacht, maar Marie-Louise Moens of Koels? Koels. Koels. Die is met Vicarie getrouwd, of wat? Ja. Vicarie. En Paula? Koels. En die is met een van Mol getrouwd, maar hij is al lang dood. Ja? En ik, hè. En Gertrude. Van Grins. Wij zeggen altijd Ruta, hè. Ja. Maar dat is mijn echte naam niet zo, omdat je het vindt, hè. Het is Rosa, hè. Want als je met Ruta gaat, dan... Gertrude, is dat uw echte naam niet? Jomma, Rosa, jomma. Wendelina, Gertrude, Maria, Louisa. Wat denk je? Zeg, hey. Rosa, dan moet ik overal nog dingen gaan zetten. Rosa gaan zetten. Want je hebt toch zelf gezegd... Ja, een jaar of 18... Maar toen waren er op z'n twee verschillende gestorven. Ja. Ene van Vervoort, Jean Vervoort daar in de straat, die is een broer, José van Goetem, Julien Timmermans, ja. Een zoon van Jean Achte, een achte. Het schijnt, dat zijn ze toen, dat die onder de oorlog iets tekort gehad hadden en dat die daarmee niet overheen gekomen waren. Maar welk jaar was dit dan weer niet ongeveer? Nee, 43, 44. Dus dat was onder de oorlog? Op plek van de oorlog. Wanneer is Baltus Kamp ingericht? Nou, dingen voor de krijgsgevangenen, hè. Ja, maar wat die gekomen zijn. Hebben ze daar die eerste brak gezet? Ja, dat gaat 41, 42 er ergens zijn. Ah, wel, toen nou zijn wij daar in gekomen, hè. Want wij hebben dat Hotel 5 gehad, hè. En dit is dezelfde periode, of wat? Ja, dat is ook richting... Dat was een ronde. Dat is een heel gidse groep. Ja. Dat waren het toen niet meer. Schouten waren het veel, hè. Ja. En dat is... Dat was dan afdeling. Dat zijn er... Een ronde... En dat zijn de leidsters, zo gezien. Ja. Dat is Kaplan Swinnen nog. Heb je nog eens van de huurplatten? Nee, Kaplan Swinnen. Ja, maar die ken ik allemaal niet op zo'n. Ja, maar ik had die... Allee, op
Facebook van de CT zetten en vragen van wie kent hier nog volk van. En dan gaan we zien wat de reactie dat dit is. Hè. Kapelaan Swinnen, hè? Ja. En dat was de gidsen, hè? Gidsen, ja. Kan een mens ook niet mogen zeggen. Wat? Maar, ik mag je zien. Een meid zou ik niet meer pakken, zal ik. Jezus, dat is niet goed. Wat mij hebben. Het zal niet pakken. Ik heb een mens, kapelaan Swinnen, hè? Ja. Dat is een van Lommel. Ja. En die worden in de laan opgevoerd. Daar achterkant, daar waren ook zo wat stilte. Ja. En daar woonde die. En dat was de proost van de gidsen. Hè. Ja. En deze zuster woonde daarbij voor, daarmee weet ik dat ook, voor het huis aan te doen en alles. Want Marieke, dat was een echte kwezel. En Marieke Swinnen was een vriendin van de smoe. Van Poetzij. Ja. Van Lommel. En die werkte daar. En toen wist ik dat toch niet. Maar later, als je dan groot bent en zo, dan vertelde Ravert dat toch. En de schoen heeft die meer dan 15 jaar bij geweest. Dan werd van dit geklapt en van dat geklapt. Maar ik als kind weet wel dat Marieke Swinnen thuis kwam en kwam schreeuwen en tegen ons moe en gepiezeld. En, hè? Maar ja. Ik wist niet verwacht. En dat werd dan even nog nodig per, denk 46. Of zoiets, of ik weet niet hoe was die oudertjes, of 47 misschien, dat weet ik niet. Nee, ik was jonger, ik was geen 17 jaar, want dat had het verteld. En dat waren gevierlijnen gedaan, hè. En Staf Tielemans, hem juist van gezeten, hè. Dat was Antoinette, met vernaam Moens getrouwd is. Dat was Madeleine, met die wat put, hè. En Maria, hè. Dat, ik weet niet of ik dat ooit horen vertellen heb. Die is verdronken in het kanaal, die het zelf nooit gepleegd, hè. Heb je dat nooit niet gehoord? Nee. Ja, dat is ook nooit geen klappakken mee. Maar ja, wij wisten dat. Want Maria was voor Louis, of juist na Louis. Ongeveer van Louis, Tielemans en de oude dan. En die werd in vervochting. En dat kind is in een spurterland, spurterweg gekomen, hè. En die heeft dat gepakt en in een hof gestoken. Geboren en in grond gestoken. Die is Swinnen. Die is Swinnen. Maar Marieke wist er niks van, hè. En dat is later uitgekomen, hè. En daarmee kwam die thuis schreeuwen alles, want Marieke is ook terug naar huis gegaan, naar Lommel gegaan, en die heeft nooit bij hun niet meer geweest. En weet wat die gekregen heeft? Overgeplukt naar hout halen. Oh ja. Ja. En Maria, hè. Die maar was dat zijn kind of? Oh god, toen al. En Maria, hè, die heeft nog, ja, we vonden Maria teruggetrokken, maar je weet dan van niks of niks niet. Hè. En die heeft er later in het kanaal verdronken. Hè, dan nee, maar dat moet ook niet tegen niemand niet zeggen dan. Nee. Wacht, hè. Maar, dat zijn dat die dingen. Zijn? Dat zijn die dingen. Want... Ja, wat, eigenlijk, die hè. Die neem ik ook mee, hè. Je wist het te veel, hè. Nog anders, hoe van die kleurrijke verhalen? Oh, heel een dag, maar... Ja, maar doe maar. Want er straks, in ons voorbereiding, sprak je over het hasselerken. Ja, Lux. En waarom noemde ze die het hasselerken? Ja, maar als ik moet beginnen... Maar dat is niet Ezensplein, dat is op Zesvangstraat, hè. Ah. Als ik moet beginnen... Piet en Hollander heb ik je ook gekend, hè. Dat waren ook een figuur, hè. Maar die woonden ook niet op de Visvangstraat. Ja, maar ja. Je moet... Dat is Visvangstraat, ja, ja, hè. Maar ik weet het. En hier stond een blok, hè. Ja. Maar dat is eigenlijk zo hier, hè. En die, hun uitgang was hier zo, hè. En ja, daar waren je altijd mee in contact. En vroeger kwamen... Die hun uitgang kwam wel op de Evisplein uit. Ze woonden in de Visvangstraat. Ja. Maar dan horen ze er nog bij, hè. Maar... Waarom waren dat soort figuren? Leg eens uit. Angel was wel een goed Frans en veel goed en wel hebben de mensen, want toen die een tijd waar dat heel was, die haar broers waren naar elkaar en notaris en naar dokter, hè. En ja, die heeft Piet en Hollander leren kennen. Ook van hier vertellen, want
Paul was de kameraad van onze Sjaak en Maurice was zo wat als ik. Die had twee jongens. En opgekregen. Maar toen was dat een Hollander die hier op het put werkte. Het was, dat moet ik verliegen. Een Eltrechai of Alten Silman. Maar ik kan hem niet zeggen was juist. Maar Paul Dazul moet je toch gekend hebben. Met Maria Schunnes. Neffe Nulles, die een tandenmaker. Dat zegt me iets, ja, maar die ken ik. En dat tegenover, hij ging altijd gelijk als Maria Duetas met die Pauwels, die een horlogemaker. Dat moet je. Ken je die? Maurice is nou, die woont in Zaventem. En de dingen? En dan even woonde Ludwig Moens. En die, dat is die. Maar die kwam ook uit op de Eefjesplein. Dat was Piet in Hollanden. Moens. Die gingen van Peuren. Ja. Even dat poortje. Ja. Dan Ludwig Moens kwam zo hier uit. Ja. Zijn achteruit, hè. Maar dat huis liep ook zo hun achteruit. Zij hadden zo hun achteruit. En zij ook, hè. Ja. Maar die achteruit liep zo. En dat kwam zo. Want, zwakke van den Ende, dat waren nicht, die vrouw waren nicht van Germain Ludwig Moens hadden gekend. Mm. Die vrouw ook, Germain? Nee. Mireille Moens, dat wel. Die namen zeggen mij iets, maar... Hier woonde Ludwig Moens, die later aan de kerk dat sigarenwinkel had, hè. En dan, net Ludwig zat het duikje. Dat was die, de ouders van die, dat juste van Kets van Heppen daar. Roslie was van Heppen, hè. En dat zijn de tuinken die. En die kwamen hier uit. En die gingen hier van Peur uit. En ja, dat ging, hè. Maar Tuinke en Moenske, en die kwamen hier allemaal uit. Maar... Waren dat bijzondere mensen? Of dat waren gewoon... Tuinke, of kennen dat... daar nog leuke verhalen van die? Nee, ja. Het Tuinke... ik was juist aan het vertellen... Manders was dan de zoon van Tuinke. Dat die in ons verhuis had naar hier in november, hè. En in december zat hij in zijn kamionet voor een put. En die zat toen in zijn kamionetje. Dat was zo'n bakje maar, hè. Want echt kamionet was dat toen nog. Heb je dat nu niet horen vertellen? Met Mannes Muus. Mannes Muus? Ja. En Rosalie. Paul is toch ook hier van Kets van Heppen? Ja. Dat is toch allemaal familie, hè? Oh, maar ja. Therese Kets. Met Van Schoren getrouwd. Die moet je toch kennen op z'n thee? Van Schoren? Ja. Mm-hmm. Kende je toch, hè? Ja. En die vrouw Therese. Dat was toch een zuster van Rosalie? Want... Maar die dingen, die... En Stinusket en Jumke. Maar Janus Meus, die zat toen achter zijn stuur. Maar Manders, van wat, ja. Of Nanders, maar ja. Van wat of hoe of... Een hartstilte aan zijn stuur, ja. Maar dat was ook, die mens ging werken en dan moest hij nog... Rosalie had die fritto en ging werken. En ja. Manders, die kost geen nee zeggen. Ik denk dat dat zijn ongeluk was. Want ik zeg, hij had hier ons verhuisd en een paar maanden nou warm doet. Ja. Vader. Ja. Hé, weet je wat ik bedoel? De burgemeester, nee, zijn vader, hè? Ja. Dat is toch geen familieman, maar de burgemeester, zijn moeder, dat is een van Trevent van Webers, en daar komt voort van. Ah, ja. Dat is al, ja. Dat is, ja, denk je. Maar het is niet zijn moeder of zijn vader die de café gehad nee, heeft. Nee, hoor, hè? Ja. Kijk maar in, hè. Dat zijn er, maar dan moeten er in Stationsstraat moeten er ook verschillende geweest zijn. Je had de logementshuizen. En dan hadden, als je de spoorweg overkwam, hè, dus wat Brugske was, spoorweg over, de eerste was een slachter, en dan kwam er een café. In Stationsstraat. En deze, dat was een blok papier, daar zat die van een Quint in. De Quint? De Quint, ja. Dat waren Duitsers, zijn in het begin van de oorlog hun Duits meegegaan, hè. Want dat waren eigenlijk de zeeën toen, dat dat spioenen waren, die hier komen zitten waren voor hun Duitsers al in de jaren 30, hè. Voor toen al te spioneren. Ja. De Quin. En dan was overvlakte, en dan had jij Toon Schoof, de slachter. Ja. En net de Toon Schoof, daar had je die van Hiel. Volk van Hiel ten Averten, hè? Van Hiel. En had die dan winkel of café of wat? Dat is café geweest. Want die ene van Hiel, die ging met
naar de put met karen schijt en die haalt de kolen af zo. En die had zo'n lam henneke. En Polleke van Hieldien is getrouwd met Louisa. Die coiffeus dan, heeft een unnik later. Die coiffeus. Tegenover Franske Krijn. Ja. Weet je wie bedoelt Franske Krijn? Ja, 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 ja. Die zat op een hoek wanneer hij de boekenwinkel was. Dat was Franske Krijn, hè? Ja. En die had ook café, hè? Ja. Ja. Jongen, dat is in Koninkland, dat zijn veel cafés, hè? Toerist. Ja. Waar waren ik dan? Moekemeikens? Nee, Toon van Hiel. Ja. Dan had ik een Moekemeikens. Meikens. Jeff Meikens, Louis Meikens. En waar hadden die dan? Maar die dat was een winkelke. Ja. En dan, net van Meikens, zat Van Goetem, de slachter. Ja. José Van Goetem, die de jonk gestorven. Maar die Van Goetem, die zat toch voorbij de Germen al, nee? Nee, hè? En dan had je de Germen al. Dat zat Van Goetem eerder. Dan had je Van Goetem en dan had je bij Leenaerts. En dan had je de Germen al. En je bakken. En dat was al zo'n gangje tussen en dan had je van een Veek, Veekmans. En dan had ik een open plak. Ja, nou, je hermkes. Met een kermis, de tent stonden drie, zij, ja. Als kermis was. Mm. En dan had ik een landmeters, een schoenwinkel. Landmeters, maar die zijn lang hier weg, die zullen je niet gekend hebben. En met de landmeters had ik madame Dirks, garen en algenaaigrief. En met de Dirks, madame Dirks, of zij Dirks had of hij, dat weet ik niet. Maar we zijn altijd met dan Dirk. Net met Dirk had je rest, een Duits, want die is dat maar ook een spion. Want Charlotte Rist, die was uw aardig, die zat er niet in school. En dat heeft later Paul de Vos nog legumewinkel gehad, als je dat weet. Paul de Vos, dat weet je dat van het Voske, hè? Ja, want Paul de Vos, dat was ook een coiffeur, of niet? Tuur. Ja, dat was Tuur. De Bruur. Daar had je Rist, daar had je veel Pelsers. Dan had jij een netteke Wijnands. Die jongens nog kruid, Roger Wijnands, kruid geweest. Een café. Ja. En dan had jij. Dat was een café? Ja. En hoe noemde die mensen daar eens aan? Wel, dan zijn gaan tikken. Ah, die netteke heette Philips en hij was Wijnands. Hij was een broer. Achter de kasteeltjes was een winkel, Munchen, hè? Ja. Die vrouw, dat was ook Wijnand, dat was de zuster van die café. Maar dat is Maria Munchen, nee. En Jeff Munchen, met zijn vlieger. Hè? Ja. Maria is dan dokter van, maar die is Avra, zeg. Munchen, ja. Heb je alles, Isabel? Ja. Goed vertalen, ja. Hè? Ja, maar dat gaat ze doen. Dat gaat ze doen. Niet te veel liegen, hoe? Ja. Dat zeg ik niks. Bossaard kwam die deur, daar had ik niks voor. Als hij... Ja, maar dat is niet meer een cité, hè? Nee, hè? Maar is op een cité, als Moenske er woonde die van Thijs er toen ook al? Ja, later hebben die dat gebouwd, hè, juist naar de Noordbog, hè. Maar dat is in de straat, hè? In het straatje, hè. Ja, maar die moeten we ook weten. Voor de dingen, dus Thijs Moens, voor zat Moens hier. Ja, en dan Thijs. Dat is de straat in, bij Thijs, denk ik. Ja, en er is ook nog de Glimberger geweest, of zoiets, of de Limburger. Maar is Volders, ja, dat is waar. De Limburger, hè. Ja, zoiets. Maar die is zo leeftig ook nog, hè. Dat zou kunnen. Maurice Volders was hij. Ja. En Poel is dat toch ook café gehad, hè? Die een voetballer. Die met die van Hout getrouwd was. Ja, maar toen zat hij al niet, dat weet ik zo goed niet meer. Dat is nog maar een tijd. En de Malaga, zegt u dat nog iets? Dat was toch dat ook café? Dat heeft die van Reekmans opengedaan, hè? Dat weet ik niet, hè? Ja, want die heeft dat opengedaan, hè? Ik heb die zijn toer en een weegschaal overgepakt. Die een had. Dat waren een Noprida, die een hok, een Malaga, hè. En dat waren mensen van Tienen. En die gingen. En
Reekmans had hier op een hoek toen een café, hè? Weet het dan nog? Dat aan de kerk, tegenover de kerk, in dat van Bossaard. Het hier van Reekmans café gehad, hè? En die ging dat overpakken, de Malaga, en die ging dat café halen. Maar dat moest leeg zijn, die mensen gingen terug naar Tine, en die een toeg en die balans en alles, heb ik hier in de winkel gehad. Ja, die deden dat weg, hè, en wij gingen beginnen. En dat is begin jaren 60 geweest. En toen heeft die een dat de Malaga opengedaan. Ja, tussen de Stationsstraat. En de Malaga in hier nog een straat, dat is de Nieuwstraat, denk ik. Ja. Dus de Volksmacht heeft wat lastig gezeten, maar was dat vroeger ook een café? Die straten waren er niet. Dus dat is allemaal na, als wij hier zaten gekomen. Ah, ja. De Volksmacht, Antoinette Messieurs, haar vader, Fik Messieurs, dat is allemaal later. Op dit van de Kerkhof, ken je die? Ja. Die hebben ook een café gehad. Maar dat was in de Stasiestraat. En waar juist in de Stasiestraat? Die van de Quint. Dat heet... Moekemeikes van Goetem. En dan was het Hector. Bij Hector, zijn wij dat tegen, van Kerkhoven, hè. En die had twee dochters, Odette en Juliette. En die moeder was toch voor een kooi. En die had een stem, hè. Dat weet je. Wat zag ik altijd? Die was ook bij de gidsen, hè. Juliette niet, die was ouder. Want in de Stasiestraat, de gidsen, Jean Meijers was een vriendin. Van Goetem, José van Goetem, maar die is jong gestorven. Godlief Leenaars, die van later met Wiet Tieleman getrouwd is. Maar ook voor de gidsen, hè. Altijd van Kerkhoven, want dat was een neffe, hè. En dan die, daar, Jean Boulanger en, oh, ja, dat is allemaal, Gabi Rans, Elsa Ooyen, Janine Ooyen woont nog in de Stasiestraat, hè. En die Mia Ooyen, dat weet je niet waar dat die zit. Ja. Dus het Davidsplein was geen café, tenzij het logement, hè. Je had het casino, dat is een café die in de buurt was. Maar als we dan opschuiven naar de Tennisstraat, waren daar cafés? Ja, in dat huis was Sjaarke Nijs. Daar is een café gekomen, maar daar zat ik ook al hier zelf. Ja, maar wat had Sjaarke Nijs? Dat is de Tennisstraat, hè? Ja. En dat is het café, de theehuizen, hè? Ja. En hier is het casino. Ja, of hier? Het casino, hè? Ja. Daar kwamen we de Tennisstraat in, ja. En dat loopt net deur, hè? Ja. En dan had ik hier eerst Bakker Malengree, dat weet je niet? Ja. En dan stond er niks. En dan stond hier Sjaarke Nijs. En dat waren weer zijn theehuis, en dat waren de Krommestraat, en dat was zijn thee. Dat stond er toen maar weer. Maar later is dat bijgekomen. Sjaarke Nijs had hier, dat is viswinkel geweest. En ook café. En nog een stuk bijgezet. En bij Malengree is hier die Lemmers, Bert Lemmers van Koersel. Juffrouw Lemmers heb je toch ook van huren klappen, hè? Die hier school gedaan heeft. De broer ervan. Het hier een slachter gedaan. En dan is hier de miljonair komen wonen. Die werkt hier, die van Mangelschots. Die woonde hier. Maar die van Mangelschot, die had een kamionbedrijf. Mips Mangelschot, moet je toch ook kennen? Sociale assistenten. Ze woont met mijn vriendin samen. Hè. We hebben er ook al een paar jaar. En die reed nog eens na zijn uren met die kamion. En die wilde nooit niks. En op een keer zegt die moeder van Mips, hè, hier is het wel lottekes van een loterij, voor niet voor niks te doen. En die mens die woont een miljoen, wat toen veel geld was. Hè. En toen heeft die hier
een huis gezet, dan zeggen we dat een miljonair tegen. En dat was die van Mangelschot, hè? En wie werd dan daar gebouwd? Ik denk dat die Mangelschot dat dan een verre winkel is, nee. En hier heeft dan die vaket. Jean Houtmeijers, heeft hier nou die vrouw, die Amerste, hebben hier café gehad. Maar goed, dat die heette. Kaart? Die vrouw heette Kaart, ja. Nee, die pa. Ja, Kaart. Ja. Ja, want Hilde is mijn schoonzuster. Die daar café gehad hebben? Ja, Hilde was daar, Julien was daar, je heet dan diegene die het hoekje, Mariette. Die komt hier nog altijd kaart spelen. Ja, voilà. Wees jouw Houtmeijers, hè? Ja. En ja, die hebben daar café. Die hebben daar ook café gehad. Ja. Maar dan is er nog ergens een café, dus hier is een casino, hè? Ja. Wacht, ik ga hier tekenen. Dat is een casino. Ja. Dat is die weg en die komt dan op de tennisstraat uit. En dan kun je zoeken achter de huisjes van de dingendeur. Hier was een directeurswoning. En als je die weg, dat is de tennisstraat ook, hier indraait. En dat was peperkoekenhuisje. Ja, hier was bij Webers. En dat was Webers, En hier was de tennisbal, kegelbal. Ja, Webers en de tennisbal. Dat is geen tennisstraat, dat is achter het bos in bij Goede... Hoe dat dan heet, dat weet ik niet. Ja, maar dat is niet erg, hè. Daar komen we nog. Maar waren er dan op de nieuwste ik bedoel, de Stadionlaan en al die dingen. Scholkinde was dus ook een van de cafés. Dat was de Havenlaan, hè? Blokkenweg, zeker. Ja. Maar op die cité's daar, waren daar nog cafés? Op die andere cité, op die derde cité? In een Zandhoefstraat, dat is later café, met die van Bensky gezeten hebben, en dat is café geweest, maar ik weet ook niet juist, Germain Maas van Heppe, die heeft dan nog Sparwinkel gehad, Zandhoefstraat, weet je dat? Ja. En dan even, dat is ook een café geweest, maar ik vraag me niet wie dat in zat. Of... Maar dat waren de Bens, of wat? Huh? Waren dat Bens café? Bens hebben dat ook café gehad. Michel Bens, die voetbalist, hè? Van dat volk was dat. Die hebben daar café. Michel Nier, die heeft hier gebouwd gehad, daar ergens op school, hè? Want die dochter is nog getrouwd met die van Bartelsie, hè? Het is lacht hier, ja. Of de ferm. Ja? Lilian, die moet ook heel de mensen, hè? Die zit in Hamme. Ja. Moeke de ferm. Dan had jij met Prietske, wat zei jij juist? Van Hoof heette die eigenlijk. De mijnwerker? Ja. Prietske, hè? Ja. Ja. En dan had jij met Stap Tielemans. Dan had jij een beetje tegenover de Unnik, de Dries. Dat weet ik niet, dat weet ik ook niet meer. Maar nee, die villa-winkel is. Ja. En op die hoek. Dat is die hoek, wat die garage was en zo. Nee, is dat garage. Ja, maar toen was dat fietsenwinkel. Nee, toen was dat café, Ben Dries. Dat was een Dries. Dat was een Dries. Ja. Dat was niet de Laren. Larenband zit er achteraf gewonnen. Ja. Nee, dat was erna. Dat was Ben Dries. Want... Eigenlijk, ik zei aan het opnoemen, was er niks meer van weten, want hoe lang is een Dries al weg? Maar dat is niet erg, het is dat ons interesseert. Een Franske Krijmen, dat was niks, hè, van een Dries, en dat ging je deur tot... Franske Krijmen? Dat was later. Ah, maar ja, maar die is dan later gekomen, ja. Ja, later is het allemaal volgekomen, Franske Krijmen, en... Later winkel gemaakt, dan was dat neppe. Maar dat was niks toen, hè. Dat was van een Dries tot aan de dikke Hollander, tot het tweede voetbalplein. En dat was Rikske Moens. Het dakcafé begost, hè. Vernaan en Dree, Roland, die moet je toch nog gekend hebben, hè. Rikske is daar in 38 café begost.
Met die een dikke Hollander. Dat was in dat huis van dikke Holland, is Riks gebrost. Ah, ja. In 1938, ja. En dan de neffe had jij het van alle schoenwinkel gehad, dat was bij die café bij. Bij Moetske bij? Ja. En dan had later die zoon schoenwinkel gehad en de andere zoon André had de kleermaker geweest. Ja. En dan had je een apteker, de ferm. He, dat was toen een huis. En dan had je niks. En dan had je dat huis van Lewieke Moens. Maar dat was bij een dame. Een dame die later hier gezeten had. Maar was dat ook een café, dame? Dat was ook een café. Bij een dame was het café. En is dat niet op de plaats waar later de Benelux geweest is? Nee. Nee, dat stond er allemaal niet. Dat is allemaal later bijgekomen. Ah, ja. Café Dame. Ja, in dat huis met de sigarenwinkel, waar was dat? En dan had je de brug en dan had je niks. En achter de brug, dan had je niks tot aan die huizen van de CT. En dan neffe de huis van de CT, had je eerst het schoenmakerke. Dat was café? Nee. Ook niet. Schoenmakerke, dat was een schoenmaker. Dat was die Rosse toch niet? Nee, nee. Remy heb je gekend. Remy de schoen. Remy is een schoenvader, dat was het schoenmakerke. Lisa was een aangenomen kind van het schoenmakerke. Mm. En Remy is met die dochter, met Lisa, getrouwd. En die kosten ook geen kinderen krijgen, want die hebben Christian aangenomen. Ah. En Christian die heeft dan de zoon en die heeft mij. Maar die hebben later gebouwd. Hè. Ja. Maar na het schoenmakerkind? Dan waren er allemaal Gust Les, die van Rijkers. Wacht, Gust Les was café? Dat was café. Gust Les? Ja. Leest. Leest? Ja. Die zoon, die woont daar. Oh. Dat moet ik aan die gaan vragen. Van Haat. Gust Leest, en dan schuif op naar de Plazenpaal. Ja, dat waren allemaal cafés, dat het beste. Maar hoe noemden die, weet je dat? Oh, dat waren hoerenkutjes, dat mochten niet komen. die frullie zusters van René Rijker zaten erin. Dat waren echt. Die zijn later naar die getrokken. En dan schaffen we aan dat vliegveld. Die hebben die duikkottingen opgedaan. En dan, bij Gust Les was het ook volle bak altijd, hè. Gust Les, hè? Ja. Lees of leest? Les, Gust Les zijn we altijd. Gust Les. Dat zijn we, maar die ene zoon, hè. Als je naar Notre-Dame rijdt, hè. Een beetje voor de brug. Want ik kende hem niet meer. Maar die sprak me verleden jaar. Ik weet niet hoe lang dat geleden is. Op de bank aan, je komt hier op de bank. Je kent me niet meer. Ik ken hem ook niet meer. Halle, wat zou je me niet kennen? André Les en hij. René Les. René Les en... Is hij René Leest? Is Les of Leest? Is Les. Is dat zo'n hele grote, ja, ja, een halve rosse. En die op de ABV gewerkt heeft? Ja, ja, juist, je kent hem. René Leest is hij. Ah, wel. Die... Die is in Oude Stad een café. Die zette een onk, want ja. Maar zijn moeder ging de hulp. Ah. Ik denk dat dat zijn onk was. Ja, dat was zijn onk. Want die Balles hadden dan, als je de Ulfort in draait, de daar gebouwd. Hè? Ja. Later het Gijbel daar gebouwd, die garage, en dan verder, daar gaan die Balles gebouwd. Hè? Later. Hè? Maar na Les. Welk is dan de volgende café? Die hoerenkotjes. Ja, dat... Van mij, van dingen, van die Rijker. Die van Rijker en die van Les en... En dan gaat de Wieter op een hoek of zoiets. Op een hoek was een hoedenwinkel. Was dat geen café? Nee, hè. Tegenover de plas, hè? Die oh, jawel, de Rosse Coiffeur heeft dan nog café gehad. Wie? De Rosse Coiffeur. De Rosse Coiffeur. Ja, die ene zoon van de Rosse Coiffeur, daar leeft er nog een van. Zo'n zwet met zo'n haar dat hij. Maar toen later had hij de Rosse Coiffeur, dat heeft hij coiffeur gedaan, hè? Die zoon. En, hoe moet ik dat uitleggen?
die een, José Jansen, was ook met een van de Rosseke vergetrouwd. En dat een van die zonen, die vrouw leeft nog, maar kan niet op haar naam komen. Mm-hmm. Maar ja, maar de volgende café was dan de Plas, hè? Nee, Geskes, hè. Ah, Geskes nog, ja. Hé, Geskes, hè. Geskes, en dan de Plas. En dan de Plas, hè. En tegenover de Plas was niks. Gijbels. Nee. Was nog niet, maar dat later, gekomen. Dat is later gekomen. Maar heb je dan nog geweten dat daar een café kwam? Dat de Gijbel gebouwd had, dat weet ik goed. Dus die was tegenover het Plas, hè? Ja. En welke cafés zijn er dan nog tussenin gekomen? Dus je had Moenske, je had Franske de Crème. Zijn daar nog ergens cafés bijgekomen? Witte, de Berghof, dat waren cafés, hè? De Berghof? Als je naar het kerkhof ging. Ja. Dat waren cafés. Maar het bos, dat waren niks. Ja, maar waren dat cafés als je naar de Berghof ja, ging? Ja, dat waren en cafés. En waar waren die dan? Oh. Twee waren dat, bij de strop. Maar hoe haalde die van de strop? Die zijn door Lanke weg. Ja, dan... Ik kan hem niet op die naam komen. Hij gaat alleen zijn, dat valt niet dan misschien in, maar ik kan mij niet op een naam schrijf komen. Schrijf die maar eens op, dan kom ik nog wel eens terug dan. En dan bij Boshart is dat café geweest. Bij Boshart ook, hè? Maar dat was het Lusthof of zoiets, hè? Dat was het Lusthof of zoiets, hè? Noem dat. En had hij nog bakkerij? Ja, dat was een bakker. Zeg, maar als je dat van Boshart moet weten, dat kun je toch veel beter vragen dan Lea Boshart? In de 24 huis, dan, Lea Boshart, met die wat Kasperzak getrouwd werd. Ja, maar daar heb ik al foto's van. Ah, die weet dat want van die dochter van Lea heb ik al foto's gehad. Ah. Het is daar dat ik weet dat dat lusthuis noemde. Ik kan niet zeggen hoe dat heette. Maar terug eens eens, wij noemden geen cafés, wij noemden de mensen. Hè. En dan was dat Van der Hagen. En dat werd niks meer tot hier in Bijvel. Dus bij de strop, dat was die richting Ter Vaart. Ja, ja. En dat was nog een tweede café. Ja, maar ik kan niet op een naam komen. Hmm.